6, 7, 8. Rechts, links, rechts. 5, 6, 7, 8. Rechts. Kijk. Probeer je voeten één plek houden. Anders dan ga je. En dat is niet de bedoeling. Probeer. Bam. Je houdt op één plek. Rechts, links, rechts. Boom. 5, 6, 7, 8. Rechts, links, rechts. 5, 6, 7, 8. Ha, ha, ha. 5, 6, 7, 8. Ha, ha, ha. That's it. Oké. Als je hebt gehad, dan op de top. Cut. Boom. 5, 6, 7, 8. Cut. 1, 2, 3 en 4, 5 en 6. 8. Boom. Cut. Boom. Cut. Boom. Ha, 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 ha. Ja? Kijk. Dan gaat gelijk. Je bent hier. Sprong. Draai. Sprong. Draai. Sprong. Ha, ha, ha. Ja? Vlam top. 5, 6, 7, 8. Cut. 1, 2, 3 en 4. 5 en 6. 1, 2, 3 en 4. 5, 6, 7, 8. En 1. Boom. Ha, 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 ha. Wow. Wow. Oké. Jullie eventjes een beetje rij wisselen. Maar zorg wel dat iedereen die wat kleiner is nog steeds de spiegel kan rijden. Ja? Rij wisselen. Achterste voren. Achter.